Vasteloven 2010. Dit zijn de halve finales van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Presentatie Henk Hover. Ja, zeker. Het is nog steeds gezellig in de studio van L1. Hoewel iedereen aan de fly en aan de koffie zit, hebben ze toch nog de handvrij om even te klappen. Ja, de uitzending die is gewoon toegankelijk in Amimstreek in ons eigen studio. Daar zit onder in het Lifetime Café. Er staan een aantal grote tafels, er staat koffie, er staat fly. Tenminste, uiteindelijk stond er fly. En wordt het een gezellige uitzending. Mijn collega vandaag is Ron Aspers van de Stichting LVK, woordvoerder. En degene die ons langs alle weetjes en feitjes let van alle liedjes in deze verveuring van het LVK. Schakelt genoeg pas in, dan heb je er al 11 gemist. We gaan er nog een stuk of 9 doen tot de klok van 12 uur en dan nog het cultuurcafé. Zo heb je dat van ons gewend zijn op de zaterdag. Maar we zitten gewoon in Radio Vastelovend, we doen het LVK. En dat doen we met veel plezier. Of niet, dames en heren? Dat wil ik maar zeggen. Ron, wat staat er op het lijstje voor de volgende? Nummer 17 uit Houtem, Sint-Gerlach. En Jordi is hier zo. Ja, zeker is Jordi. Jordi Swillens schreef de tekst, muziek en voerde het uit als klein man op de bühne. Bij carnavalverenigingen, zelfs ooit op een playbackshow in Spanje op zijn vakantie hebben gehuurd. In 2009 ook al halve finalist met het nummer Boom Paaf Supergaaf, nummer 17 opgebonden, speciaal voor Henk en Welske, van Venlo tot Senne het viers kan beginnen. Ik wil het al zeggen, eindelijk in de wals in deze eerste vervulling van het LVK. Walsen door het Limburgsland, Jordi Swillens, uitkomend van Houtem Sint-Gerlach, nummer 17 op de boom. Je buigt toch ongeveer ook altijd los. Ganz keer en B, zink met aan de thee. Ik schonk al van jappen naar haar. De bos, nu ook naar een zin. De stemming zit erin. Wir maken hier nu zwaar veel spaß. Nu was mij eens net, toch aan het buffet. En haal maar een zoute kaas. Dan brauchst du weer samen door het Limburgse land. Van links naar rechts, van oost naar west. Weer gooien de zerrigen nu aan de kant. Hier ons Limburgs land. Weer gaan op en neer, dat oversteeds weer. Weer schonken het dagsmorgen. Van de een naar de andere kant. Als ze weer door het Limburgse land. Van de een naar de andere kant. Als ze weer door het Limburgse land. Ja, Jordi Swillens uit Houtem Sint-Gerlach. En van Mick heeft er een sterkje gekregen, dames en heren. Wat gewet. Ik wil een keer Welskens in de finale, dus die Mick heeft hij een sterkje gekregen. Tellen sterke zo? Nee, dat is niet. Alleen maar vinkjes. Oh shit, dan moet ik de sterke weer uit die beksen. Hey,